Ik laat eigenlijk zien wat er eigenlijk al is. Het is een soort, je haalt een sluier ergens vanaf. Maar hetgeen wat onder die sluier zat, was er al. Als we vandaag 300 jaar de tijd ingaan, zou dat hier een relatief drukke weg zijn, een verkeersader, gelijk ze dat noemen. De autostrade van het verleden. Helemaal contrasterend met wat het vandaag eigenlijk is. Hè. Super rustig nu. De eerste keer dat ik hier kwam was het met regen. Ik heb hier in de sneeuw door ijslandschappen gefietst. En op een gegeven moment gingen we langs de Maas kijken van wat zijn eigenlijk de mooiste plekken. En ik had zo 3 kruisjes gezet, zo van hier voel ik een soort van connectie. Toen vroeg de commissie van Maasmechelen zelf zich af van hoe komt het dat je eigenlijk de historische veerpontjes waar vroeger de oversteek werd gemaakt per boot van België naar Nederland aankruiste. En ja, ik vond het eigenlijk wel een heel interessante opmerking. Aan de rivier hebben we dus tientallen veerpontjes gevaren altijd om over te steken. Hier achter ons een leut tussen Leut, Meeswijk en Urmond. Heel concreet eentje. Je ziet daar zelfs nog de veertrappen van. En dat was een hele zachte grens voor de mensen. Met dat veerpontje ging je pakweg naar de kermis, ging je naar de markt aan de overzijde van de rivier, ging je de liefde misschien opzoeken. Dat zijn heel wat voorbeelden van koppeltjes die ontstaan. Mensen van Leut die naar Urmond trekken om daar de liefde te zoeken. Om te gaan werken. Heel dagelijks, heel gewoon. Toen ik meer informatie daarover ging opzoeken, hoe die veerpontjes er vroeger uitzagen, toen zag ik dat daar ook een bel hing. En de bel was de manier om eigenlijk de schipper te waarschuwen van dat men aan de overkant stond en men een oversteek nodig had. Die bel bracht mij op een idee van, als je een toon of een klank aan iets toevoegt, dan zie je het altijd anders. Het is een sculptuur, zowel als een instrument. En het instrument kan je aanslaan, eigenlijk een hybride. Duinbras is een 4e generatie instrumentenmaker en sinds 2016 werken we samen. En van een klein werk, wat de eerste was een rhombus, een verdubbeling van een triangel, is dit nu het grootste werk wat wij hebben gemaakt. 5 meter lang en 4 centimeter breed of dik. Het werk wordt zo gestemd dat het aan de buitenkant hard wordt en de binnenkant is eigenlijk flexibel. En die flexibiliteit die houdt die toon ook vast en daardoor die resonantie. En die resonantie vermengt zich met de omgeving. En via die resonantie communiceer je met het landschap. Ik heb het werk reflectie genoemd, omdat we ervaren het landschap eigenlijk door een lens. En de lens die wij zelf zijn. En in mijn werk wil ik proberen de toeschouwer bewust te maken van die lens. Reflectie is eigenlijk ook niet alleen de reflectie van het licht, van hoe het leven zich om ons heen vormt. Maar het is ook, zeg maar, reflectie naar binnen toe. Van hoe wij naar de wereld kijken en hoe wij die vormen. Terwijl we eigenlijk de realiteit zien, creëren we hem op hetzelfde moment. Als je denkt aan een werk in de publieke ruimte, wordt er heel vaak iets heel groots en robuust en heel extrovert. En dit is eigenlijk een heel introvert, een heel transparant, bijna niet aanwezig werk, wat misschien in eerste instantie bijna vergeten wordt of langzaam ontdekt wordt. Wat ik hoop dat mensen gaan toe-eigenen door het zelf te ervaren. Van hoe elke keer je weer wordt verbaasd voor hoe veranderlijk het hier is qua kleur, qua licht, de heiligheid, de mist. Hoe ver je blik kan reiken. Dus ik denk ik hoop dat dit een plek is waar mensen gaan zitten en dat soort dingen observeren, wat ze misschien al sowieso doen, maar dat eigenlijk een plek wordt waar je tot rust komt, waar je ziet, waar je kijkt, waar je bent.